derde keer werd in de Bredaanse Singels het singelzwemmen georganiseerd door zwemclub SPC 2000. Naast de single zwemtocht van 7500 meter werden er ook verschillende korte races georganiseerd voor recreanten en wedstrijdzwemmers. Deze vonden plaats in de haven tussen de Tolbrug en de Koning Willem-Alexanderbrug. De singeltocht van 7500 meter voor geoefende zwemmers werd gezongen in de singels die het centrum van Breda omsluiten. Deze wedstrijd zal meetellen voor de Brabantbeker van de KNZB. Voor deze beker worden 5 open waterwedstrijden georganiseerd in Noord-Brabant. Om in aanmerking te komen voor een klassementsprijs dient men minimaal 3 van de 5 wedstrijden te hebben deelgenomen. De singelzwemtocht was wederom een groot succes. You are not the only man.